Ik zoek een stekkertje. Hier. Die ene nog even. Die eerste. Oh. Wow. Lekker. Zie je? Dan haal ik dat er straks zo uit en dan liet ik dat sasje. Jongens en meisjes, meesters en juffen en begeleiders. Van harte welkom bij het sprookje Het Geheim van de Moddermakers. Was het hier niet schoon? Was het hier... Ik kan dat woord niet uitspreken. Hopla! Ik had het over sneeuw, gravin. Sneeuw. Oh, wat is sneeuw toch wit? Wit! Wanneer maakt je hem op? Tweede bedrijf, dat is 2 uur. Ja, Mooi. tweede bedrijf, ja. Tweede bedrijf. En is dat wachtje nou spannend? Dat weet je, maar wel niet wachten. Het wachten is Nou, spannend met, hier. hoor. Ah ja, je. Werd wel gezellig. Ja. Want wat best onder dwang. Ik heb een sudoku om het hier te bedrijven. Bist nou tijdens het stik echt nog ontsminken? Ja, ik smink bij. En sowieso in de pauze nou, want dan wil zij wat eten en drinken. Dus dan moet er wel wat in bijwerkt worden. En bist dat dan ook voor wat geestelijke ondersteuning? Vooral denk ik hoor. Ja, vooral. Ik ben de rust zelf. Dan, Dan wist je keihard uitgeniezen, Jericho. Nee, we hebben een hele hoop lol met een ander in dat motto ook. En ik vind het ook super. Ik heb wel eens een smink en dan zit ik niet in de kleedkamer. Maar dat vind ik vreselijk. Ik vind dit heel leuk. Want dan zit ik in de groep en we hebben gewoon tussendeur hartstikke veel lol. Oh, heerlijk is dat. Ben je ook gewoon waar ik loodsman? Nee, ik ben eigenlijk de artistiek leider, zoals we dat noemen. Ik hou het totaal overzicht. En ik ben eigenlijk één van de oprichters van het sprookje hier op het beeld. En dan praten we over 31 jaar geleden. Toen het in Leeuwarden ophield. Toen heb ik dat met Geertje Krap van Dijk hier uit de gemeente opgepakt. Om het hier op het beeld voor alle scholen, dus ook de bijzondere school, op te voeren. Wat ben je nou aan het doen? Aan zakken vullen met modder. De modder voor de moddermachine. Modder. De modder voor de moddermachine. Kan ik Henk bellen? Ja. Ja. Bellen nou. Ja hoor. Ik neem ik contact op met de regisseur. Wat dan? Dan kan ik ook weer hier. Ja, oké. Vieze rommel, dat moet het zijn. Alles wat je erin doet. Maak de blubberblub zo goed. Ah! Daar komen ze. Hoe doen ze dat nou daar? Ik vind dat ze het hartstikke goed doen. Ik ben heel trots. Want binnen zo even tekstvast? Nou, dat gaat gelukkig goed. Ja, dus het is nou ik de 5e keer. En het begin is eerst heel spannend, maar nee. En je zult ze nog steeds meer groeien, dat is ik zo fijn. Hè? Wat zit het je wel leuk aan de zijkant? Nou, ik zit meestal altijd in het zeer, want ik ben de regisseur en dan vind ik het ook heel fijn om te zien. Maar in het begin vonden ze het toch wel fijn dat aan elke kant in je ziet. Ik zou dan geen ik er wel zitten. Hoe gaat het om nou daar? Hartstikke mooi. Is er een melk? Is er een melk? Wij doen elke keer ons best. Water. Ja, alle hier tevreden? Ja. Ja, nu toe wel, maar er moet nog Het publiek reageert nevens mij goed. Ja, eindelijk. Ja, eigenlijk de hele week. Ja.